Epke Zonderland vol zelfvertrouwen naar EK. Vrolijk Heerenveen op jacht naar eerste prijs. Liewe Westra zet in op drijdaagse van de pannen. Het is maandag 28 maart. Dit is de sport in Boppenslag. Miljoen in het komende jaloeren in dit programma weer omtinken voor de Frieske sport. En nu is het al neem de onderwerpen wie we dit weekend ook nog bij de wedstrijd in de haatklasse Snoin tussen Snitswiet-Zwart en Alcides en ook nog omtinken voor hutfietsen de omloop van de Veenkoloniën. Dat aan ze nou eerst turnien. Want Epke Zonderland, hij zette Vlien Wieke de turnvroot op een kop. Maar de combinatie van de Cassina en de Kovac bracht hij publiek en media in vervoering. En ook de concurrenties die verbaast. Maar Epke zelfs wil meer, want hij wil de Cassina eens combineren met de Koolman. Het uiteindelijke doel, dat binnen de Olympische Spelen in Londen. Maar hoe 2 weken is het Europees kampioenschap in Berlijn. En dat is dan de eerste echte krachtmeting. En dus werd er op het stuit getraind op het Heerenveen. Een hectische week had er achter de rug, Epke Zonderland. Maar zijn Cassina Kovac maakte hij grote indruk in Parijs. Epke Zonderland. Oei. Impressionante. De media doekten de bob op. Het is vanzelfs ik wel heel bijzonder, zo'n combinatie. Maar dit hier er net verwachten. Nee, ik hier me helemaal niet op ingesteld. En normaal gesproken is dat ik net naar een World Cup. En dit is nou wel bijzonder omdat het een nieuw systeem is en de toptolen van de wereld wordt uitgenodigd. Dus ja, dat is wel heel erg niveau. Maar nee, ik hier net verwacht dat er zoveel media-aandacht op zou komen. Het is natuurlijk fantastisch. Er zitten daar 11.000 man en die gaan helemaal uit hun dak als de jongens een oefening draait. Ik doe nu al een periode die Kovac Koolman. Nou, er is nog steeds niemand die het doet. En ik heb in Japan zeer jongens die erop trainen. Om zulke vluchtelementen te combineren. Maar ja, echt in de wedstrijd is het dan een stabiel genoeg. Dus ja, ik denk dat de kans nog heel licht is dat ik het nou al die moeilijke oefening doe, dat iemand ooit beter zou presteren over een jel hier of op de Olympische Spelen. Iedere keer weer heb ik hele grote bewondering dat hij in die situatie het voor elkaar krijgt om zijn trucje te doen op die stok. Dus heel knap. Zei trainer Daniel Knibbeler. De training van Juster bestaat uit losse onderdelen. De elementen worden dus apart van elkaar oefenen. Het niveau is zo hoog dat je niet kan verwachten dat je iedere dag een oefening draait of meerdere. Maar hij zit nu op het fysieke niveau dat hij 3 keer per week een oefening kan draaien met alle moeilijkheid erin. En dat is goed genoeg. Want fysiek gaat het redelijk goed met hem? Erg goed zelfs, ja. Hij is erg in vorm en de blessures die zijn onder controle. Dus absoluut, het gaat erg goed. Die oefening, de Cassina Koolmans, die doet 2 weken weer op het programma. Dan is het EK. Al is het geen must dat het slaagt. Want de echte druk leidt letter op het WK. Het is inderdaad net nodig om Europees kampioen te worden. Maar ja, ik heb een oordoel dit hier, dat is kwalificeren voor de Olympische Spelen op het WK. En dan heb ik hem wel nodig. Dus daarom wil ik dit toernooi al gebruiken om het een keer te proberen. En dan heb ik daarna nog een jel hier om het nog stabieler te maken. En natuurlijk een goed gevoel als het nou al lukt. Dus ja, daarom inderdaad, ik heb net alleen een doel om Europees kampioen te worden, maar ik een doel om een goede progressie te maken. Maar als wij het zo inschatten, moet het in Berlijn wel slagje. Het lijkt hem zo makkelijk uit te gaan tijdens de training. Hoe vaak verbaast hij jou? Iedere dag nog, absoluut. En waar zit die verbazing in? Nou, dat hij iedere dag toch weer alles op kan brengen om die ongelofelijke skills, zo noemen we dat dan maar, eruit kan halen. Ondanks zijn pijntjes en zijn blessures, dat is heel knap. En dat is genieten, ja, iedere dag weer. Je wordt bijna fan ook dan toch als trainer? Ja, absoluut. En dat brengt dus waarom naar Fjouwerlien. Dus die Epke ik voor eenzelfde opdracht. Dat werk je naar kwalificatie voor de Olympische Spelen. Maar er zijn grote verschillen. En het grootste verschil met doel is Epke zelfs. Ik heb me nog goed herinneren dat toen moest ik echt maximaal presteren. En nu kan ik wel eigenlijk een degelijke oefening turnen en een stikken nog. En dat komt, ja, het ik te krijgen, maar
Maar de stabiliteit die gewoon volle heger is. Dus aan de ene kant, ik ken volle meer. Maar ik woon terug die ervaring die is. Ik heb gewoon elke wedstrijd. Ik heb volle beter omgaan met die situatie. Als een keer iets in zit. Minder gauw gestrest, ik? Ja, sowieso. Ja, al dat soort dingen, die ervaring die is mij is nam. Die jou meer zekerheid en dat toch ook meer zelfvertrouwen. En ik stap nou eigenlijk heel als een toernooi in. Ja. Al bleef één ding hetzelfde. De moeilijkheid van kwalificeren. Want elke niet denkt nou misschien wel dat het haast wis is dat de rekstokspecialist naar Londen gaat. Maar zo makkelijk lijkt het net. Dat is eigenlijk een soort van favoriete rol. Maar de kwalificatiesituatie is eigenlijk hetzelfde. Het is nog steeds hartstikke moeilijk. Helemaal een specialist. Ik ben natuurlijk toen echt een allrounder nog. Het was toen zo'n. Nu ben ik tot blessures noodgedwongen tussenspecialist. En daar werd het net makkelijker op om naar de Olympische Spelen te gaan. Dus daar ben ik nog wel behoorlijke verschillen. Ja. Het vertrouwen is likwijls grut. Heel grut. Deze turner is nevens trainer van exceptionele klasse. En wij kunnen alleen nog maar met hem inwezen. En vertrouwen er dus op dat het goed komt. Epke gaat gewoon samen met Daniel Knibbeler naar de Olympische Spelen, toch? Uiteraard. En dat beeld van die Olympische Spelen van het rek afvoelst, dat zullen we nooit weer, toch? Nee. Dat zit zeker niet in de planning. Maar dat is inderdaad het verschil. Toen maak ik hem volle meer fouten. En nou, sinds de Olympische Spelen is het... Ik kan me net herinneren dat ik van de rekstok ben afgevallen. Eigenlijk net, ik denk helemaal niet meer. Dus nee, dat is zo net misschien. Nee, wieke tongens die 6 april moet Epke kwalificeren op het EK voor die finale. Die op 10 april turnt voor de zil. De toekomst van de Eredivisie van Vrouwen staat voor. Een paar weken wie er nog optimisme doet de KNVB onjoeg verder te wollen met het project. Maar intussen hebben we AZ, Willem II en FC Utrecht onjoen op te houden met vrouwenvoetbal en dat verhoort de zaak. Correct op het moment dat de vrouwen van Heerenveen wel succes hebben, komt er dus mogelijk een eind aan het verhaal. Maar sneur, maar er wel gewoon voetballen worden. In de kwartfinale van de beker. Tjin, FC Utrecht. De man van Heerenveen binnen dit weekend vrij en dus kan de officiële spielersbus broekt worden door de vrouwen. Oranje weekend waard in de competitie met 3-0 verlend van koprenner Twente. De achterstand groeide daar terug naar 6 punten en het kampioenschap is dus 4 voort. De beker is dan echt de kans op succes. Goedemiddag. Is dit een beetje de laatste kans op een prijs dit seizoen vanmiddag? Nee hoor, we hebben nog 2 kansen. Want het kampioenschap, is dat na van de week tegen Twente, is dat niet een beetje uit zicht? Een klein beetje wel, maar goed, ze moeten onderling ook nog tegen elkaar. Dus ja goed, je hebt er nog een klein beetje in eigen hand denk ik. Dus ja, wij hebben ADO gehad en we hebben Twente gehad. Ja, goed, we komen elkaar ook nog een keer tegen, dus ja, alles kan nog. Maar de beker is het meest realistisch en dat zou de eerste prijs eer wezen voor de vrouwen. De vraag is of het echt de laatste wezen kan, want na AZ en Willem II zocht ook Utrecht geen heil meer in het vrouwenvoetbal. Daardoor is er ook bij Heerenveen twijfel ontstaan over de toekomst van de vrouwen. Kijk, de situatie dat Utrecht zich terugtrekt, dat heeft alles veranderd. Want dan blijf je met 5 clubs. Ja goed, dan kun je gewoon niet spelen. Dus er moet gewoon een club bij komen. En zolang dat nog niet gebeurd is, ja goed, dan is er ook bij Heerenveen twijfel. Maar goed, achter de schermen wordt heel druk gewerkt hoor. Om het allemaal wel voor elkaar te krijgen. Dus ik ga ervan uit dat het allemaal lukt. En dus tinken de vrouwen van Mulder net na uw tak om hier, maar gaan ze op jacht naar succes in de beker. Maar dan moet je net beginnen te knoeien achterin. Lisanne Schareman verspeelt de bal aan Dominique Vugts, de topschutter van Utrecht, maar die shit nou net maar scherp. Maar de Veensters binnen was scoren. Bij Heerenveen is het spul afstemd op de rappe Janice van der Sanden. Die wordt vaak jipstuurt, noodrog shoot hou. En dan toont Van der Sanden hoe vlug dat ze is. Ze rint Compier en Bolles eruit, maar dan speelt ze de bal krekt te 4 voor haar uit en kan Denise van Luin ingrijpen. Maar Heerenveen komt beter in de wedstrijd en zet Utrecht onder de druk. Dit is een knappe actie van Van der Sanden. Maar dan het vervolg. Ze vindt Sylvia Smit. Die heeft geen controle, uiteindelijk de bal bij Marije Brummel. Maar nee, dat is nee. Spietig dat het goede tarierende werk net beleend wordt. Utrecht en Heerenveen troffen elkaar al 2 keer dit seizoen en 2 keer aangegaan in een league spul. De ploegen binnen dus aardig onder elkaar wegen. Dit is Tessa Audians. Vugts, Siekert Manon van der Boogaard en dan Olde Lohuis. Die bal ploft op de lotte. Ze kind er zelfs om luidje, maar haast naar een goal. Ingooi voor Sishout Hou. De bal bloedt binnen, maar de grensjochter die vlaagt het. En dus pakt Hou de bal in de hand. Maar dan vlaagt de beste man weer. No voor Hens.
Het is net de Leeuw een belachelijke actie, maar wel een vrije trap voor Utrecht. Van der Boogaard. Ziek het bij de tweede peel Tessa Audians, gevaarlijk. Hier die onderjochte vrije trap zomaar succes op smietenkind voor Utrecht. Van der Boogaard, Wermans aan Hudde vrije trap en bij de tweede peel zit Bonnes. En zo komt er een soort gevaar uit de derde speelmomenten bij Utrecht. Maar de tweede helft is voetbal een stuk minder dan de eerste. Een soort balverlies aan beide kanten en het is bij tijden rommelig. Brummel dan voor Sportclub Heerenveen. Vindt spitsen. Dit zocht er dan wel aardig uit op Sylvia Smit. Die kan vrij terugrennen, vindt de vierde hoeken en het is 1-0 voor Sportclub Heerenveen. De eerste echte goede ongeval van de tweede helft en het is raak. Mooi paasje van spitsen, maar de boetekant van de voet. En Smit maakt het prima aan. Denise van Leyen krijgt nog een handje in de bal, maar het is net genoeg om het schot van Smit te keren. En Utrecht moet dan komen in de slotfase. De druk wordt opvierd. De bal uiteindelijk bij Lianne de Vries en dan de redding van Roxanne van den Berg. Zo bloedt het 1-0. In de blessuretijd nog een corner voor Utrecht. Van der Boogaard op Blankenstein en dan van de Linehelle terug Sishout Hou. De spanning neemt daar, ek op de bank. Maar dan is het dien. Heerenveen wint maar 1-0 en de vrouwen pleitsen haar voor de hele finale. Ja, super. Ja, ik denk dat dit de enigste prijs is die we nog kunnen pakken dit seizoen. Dus ja, dit is natuurlijk super dat je hier gewoon met 1-0 wint. Ja, zeker in een week waarin je de competitie eigenlijk verspeeld hebt. Ja, de achterstand is 6 punten. Je moet natuurlijk nooit opgeven. Maar goed, het gat is groot. En wij moeten de komende wedstrijden gewoon gaan winnen. En dan uiteindelijk zien we de competitie wel waar we dan staan. Maar ik denk dat we nu gewoon voor de beker moeten gaan. Ja, knappe overwinning in een sfeervolle ambiance. In de hele finale moeten de vrouwen trouwens nou opnemen. Tjen, ADO Den Haag. En die wedstrijd wordt spelen in het weekend van 16 en 17 april. Mocht Heerenveen winnen, dan spelen ze echt de finale in eigen huis. Voetbalvereniging Snits Wit-Zwart vjocht het tjen streekjochte degradatie uit de Haatklasse C. De ploeg van trainer Johan Grote zit op het 2 onderste plak. En dat plak jouwt nog wel jocht op promotie-degradatiewedstrijden. En dit liek het eens het heegst helberen, omdat het god maar de ploegen die boppen Snits stenen al 6 punten is. Geen onsprekende resultaten van de Snitsers dit seizoen. Ze voetballen meestal wel aardig mooi, maar hij moeite mooi de eindpaas en dus mooi scoren. Juist als je in Alcides wie het net oors. Na een kwartier spelen kreeg Snits de wedstrijd aardig onder controle en creëerde zelfs kansen. Goeie ongeval. En het schot van Ramon Giro Batalla. Maar dat wordt makkelijk pakt door keeper Pieter IJzerman van Alcides. Alcides stiert net van neer op het vierde plak in de Haatklasse C. En ze krijgen terug de volle ronde. En terug miscommunicatie verlaten ze op het middenveld. En zo ontstaat deze onverwachte kans van Stefano Assenberg. En shit slap in, makkelijke prooi voor keeper Ernst Pieter Bantema. Ingooi voor Snits Wit-Zwart. Klaas Cotanus. Het mooi om zijn stand erheen. Draaien aan het aanlezen is te kwart. En dan komt het schotkans nog voor Wieber en Visser. Maar die shit royaal Njonken. Op dit stuit hier Snits volslaan controle over de wedstrijd. Kees Maal. Op Ramon Giro. Ramon Giro kapt en draait en krijgt het dan Kees Maal op de eerste kans nog om te shitten. Maar dat gaat ik weer royaal Njonken. Alcides had er moeite mee. Nikel en Soko. Waar die inzet. Kan voor het kap worden. Is het Freek de Jong die de bal op een ei inbrengt. En op flater van de verdediger komt de bal samen voor de voeten van Wieber en Visser. Maar die zien inzet mist het doel. Maar nog een jaloere spelen. Beginnen de Snitsers te groeien. Lange ballen van beide kanten. Maar dat jouwt hier Erik van Lezen wel een uitsprutse mogelijkheid. Maar lokkig voor Snits Wit-Zwart. Hier de bal Vallons en Njonken het doel. Op slag van eerst kreeg het Snits een vrije trap op een mooi plakje. Hij werd noemen terug Ramon Giro. En 4 verdediger en de boedelkant van de PL Njonken. Keeper Pieter IJzerman lieke wel wist te wezen van zijn zaak, maar het scheelde net volle. Tweede helft begint mooi een grote kans voor Alcides. Geen boetenspel voor Lars Robben. Zijn stift is net heeg genoeg. En dan is de redding van keeper Ernst Pieter Bantema Creus. Snits kreeg het even dreig. De klungel in de verdediging. En dan het uitverdedigen is ik weer net goed.
Dan is de kans voor Martin van den Ende. En waar is keeper Ernst Pieter Bantema de bobbelissende partij? Als hij deze bezieken druk te houden. Maar zo ontstiert dan de kans op de counter. Kees Maal, mooi de paas. Op Elwin Kloosterman, die het een prima wedstrijd speelt. Maar dan speelt hij hier de bal te 4 voor hem uit. Maar het was wel een hele goede mogelijkheid om op 1-0 te komen. Het is dan wel duidelijk waar het scoort, die wint de wedstrijd. Björn Zwicker en dan de goede ontsluiting. Maar dan werd de lange bal. Maar die wordt goed controleren door invaller Bakker. Maar zijn aanwerking is lokkig voor Snits net al te best. Als hij daar shot hield hij vaker de lange bal. En die komt hier dan goed om bij Björn Zwicker. Maar dan is daar de redding van Ernst Pieter Bantema. En die mooie wijze, Sam Jolt het lokken voor Snits 0-0. Snits loert mooi 2 naar misschien in het veld op de counter. Dat is de onderschepping. En dan is invaller Erwin Zwartvoort. Loopt hier sterk onder de bal. En dan is de paas op Sido Grin, de oorinvaller, echt goed. Maar zijn inzet is viersten te wild. Wat een mogelijkheid liet Snits hier lezen. En dan komt de uittrap van de keeper voort en dadelijk bij de Snitsers. En in 20 seconden ontstaat de tweede grote kans. Maar ook Klaas Kotanus is net krek genoeg in zijn aanwerking. Beide ploegen zitten er dan terug in, maar het slotakkoord is voor Alcides. Martin van het Ende, die kreeg hier de mogelijkheid om het 3 punt mooi te nemen voor Alcides. Maar hij mist. En zo eindigt het in 0-0. En mooi Snits misschien wel blij wezen, mooi een punt. Zien we de wedstrijd wel. Tuurlijk van tevoren wist ik gewoon, elke wedstrijd is nou cruciaal en moet gewoon 3 punten pakken. Maar als het juist naar de wedstrijd dan is het gewoon terecht, denk ik. En dan wie dat voor ons wel het maximale. Tuurlijk krijgt zo'n Pillietse kansen, maar ik denk als het wat ouder is van die van hun, dan mooi blij wezen mijn punt. Van de ene kant had ik gehoopt op 3, maar helaas. Het is ook sprokkelijk en je moet gewoon vol voor de winst gaan. En dan kijken we waar we eindigen. Je wij naar de Stoorn in de Haarklasse C. Bekwiekeld Grace gaat onder leiding met 40 punten. Nu 21 spelen wedstrijden voor WKE en HSC 21. Wij concentreren ons even op de onderrijn, want daar vinden we de Friese ploegen. Snits wiet zwart op het 12e plak met 18-21. 2 ploegen degraderen de strekerjocht en het shot er somber uit van het Jouter FVC en Reden op het 14e plak. Bart Rietma van Oldehot Peer is nu een tweede worden in de omloop van de Veenkoloniën. Het wie de tweede wedstrijd van de clubcompetitie. De koers wordt al vlug hutmakken en in het eerste uur vallen al dik 20 renners uit. En het peloton breekt dan in stikken uit Union en een groep van zo'n 20 man komt om kop te rijden. Maar uiteindelijk komt er toch een volslooiend peloton op de streek hoor. En Cor van Leeuwen, waar kent hem net, is correct voor de oren ontsnapt. Hij weet zijn vastsprong vast te houden en achter hem wordt de sprint dan woont toch Bart Rietma. In de eerste wedstrijd van de clubcompetitie, de Ronde van Grains, waar hij nog 6e. En nou dus een creërspodiumplak voor de man van de Hanze-renners, Bart Rietma van Oldehot Peer. Waasje, dan stiert hutfietser Liewe Westra onder start van de Trijdaagse van de Pannen. Een wedstrijd oer 3 ritten en een slottijdrit oer haast 15 kilometer. Vrienden hier eindigen Westra als tweede in die tijdrit. En dit jaar beziekert hij het klassement zelfs te winnen. Wij zochten Liewe Westra, Oude Vreed, op. We treffen Liewe Westra, vretemoorn, thuis op het 10e. Hij had de fiets klein aan, want ook al is hij een paar dagen vrij, dan moet al alle dagen traind worden. Het hutfietsseizoen is nog maar correct een paar weken uit aanzet, maar Liewe had zijn eerste oerwinning al binnen. Vlien wieken, wie hij de sterkste in de Franse klassieker Loire Atlantique. Een koers die in Nederland net zo bekend is. En het enige wat je daarover kennen, zijn deze wazige beelden op internet. Maar het is wel een oerwinning die telt. En boven dat is de oerwinning van Liewe zelfs de bevestiging dat hij in vorm is. Ik is verbaasd natuurlijk. Op een gegeven moment dan komt het er een keer uit. En zaten de wietsen via. Dus ja, daar ben ik wel blij mee. Ja. Ja, en dan zou je zeggen van, als je maar 1 wedstrijd winnen bij de profs per jaar, dan doe je gewoon goed. Ja, zeker. Ben je een amateurwedstrijd mee, dus als ik elke keer 1 win, dan is dat heel goed. Ja, dus wat dat onbelangrijk is, eigenlijk nog clear. Eigenlijk ging ik op de komst, ja. Liewe had een druk programma. Waasje begint de Trijdaagse van de Pannen en daarna riet hij nog de Ronde van Vlaanderen. En ik op de dagen dat hij vrij had, wat hij gewoon 10 kilometers maatje. Maar hij zien waar de winwijk komt natuurlijk, maar... altijd win in de reg. Ja, altijd win in de reg. Nou ja, we zien wel met een mooi lusje maatje en ik zou wel jou, maar we zien wat we door Belsen misschien in mij pakken. Zijn vriendin Adrienne, die trouwens ook amateurfietser is,
zit in de auto en Liewe fietste dan achterom. Deun op een bumper. En dan gaat het hut. Dik 80 kilometer in het oeren. En dan ben je dus zomaar in Beltsum. Tafel of net, in Beltsum komen we Liewe zien oud-collega's zien. Nou, mag het even hier. Ja, goedemorgen. Hallo. Zo is hier had Liewe van de kost onder Stratenwest, voordat hij hem in 2006 volsloin op het fietsentalijn had. Eerst bij Krolstone, daarna bij Vakant Soleil. En er is in die oude jaren een soort verloren. Liewe is meer dan 20 kilo afvallen en als professioneel fietser liet hij hem geregeld van voren zien. Ik vind het mooi als het Savie op schop gaat. Ja, Ja, dat... toch? Toen we er van ons zitten er weer voor. Ja. Toch net? Ja. Hoop je dit hier maait er van. Ja. Dus de komen zitten nou, dus... Dus ga je nog net rond, Liewe? Ja. Er wil praten en de komen ook mij door is dit hier wel heel goed. Dus we zijn met mijn contract bezig en ja, dat ziet er al heel goed uit. Dus ik kon ons heel goed ook met twee betekenen. Dus als dat een roen is, maar al ja, dan is het bijna zeker dat ik body. Ja, Het is goed bij Vakant Soleil. Ik zit hier heel goed. Ik had je naar mijn zin en ik vind een goede ploeg en een goede ploeg die bij mij had. Dus ik hoef net voor. De bloost. Ja, ik zat nou steeds te blijven gewoon. Ja. Even waarom naar Hoed Liewe hier in Beltsum aankwam is. Met 80 kilometer in het oeren, zat dicht achter de auto aan, dat is vreetje om bekeurings. Ja, het gaat heel hard, ja. Ja, sommige mensen, want mijn baas, zeg maar, die zei laatst ook tegen mij van... ja, heb je dan niet zoiets, want het is toch 80 km per uur wat je dan fietst. Als je dan valt, dan gaat het ook goed mis. Dan denk ik van ja, dat is ook zo. Ja. Met een volle ontinken. Nee, dan gaat het helemaal mis. Denk je eens een keer onhouden? Ja, ja, dat is nog net zo lang lien. Een paar dagen lien, hier kijk een boete. Dus nou ja, dat trek al hierbij. Hè. Ze houden je in de gaten, de Friese politie. Ze houden me in de gaten, ja. Dan weer waarom naar het parteer tussen Liewe en zijn oud-collega's. En al gauw is het onderwerp, kan Liewe nog een beetje straten? Het straten, dat verleest nooit. Dat ken je één keer. En hetzelfde met rijden, dat verleest nooit werd, denk ik. En dat is vanzelfs een uitnodiging om een PS10 te lezen. Er wordt vlug en overal regelen. En dan tot blijken dat straten toch wel wat dreger is als je tinken. En dat begint al bij het onloeken van de overal. Oh, ik ga weer lachen. Ja, gaat het verkeer om? Het is toch wat langer lien dan toch hier is. Maar als de overal dan eindelijk zo is, kan Liewe los. Ziet er goed uit? Ziet er goed uit, ja. Niks mis mee. Ik sta weer in het eerst. Kwaliteit, absoluut. Wat ben nou nog echt rondes van zoiets van, ja, daar wil ik eigenlijk maar echt zelf shenlitten. Dit seizoen. Ja, een heel week, de 3-daagse pan is voor mij heel belangrijk. En dan hopen gewoon op naar de Tour. Hè. De Tour ook, ik hoop ik daar een goede conditie aan en dan probeer je van ritjes te gaan. Zo, nou pak je maar weer uit. Ja, Dan gaat er een roepen we. Hé? Nou, je hebt maar een sigaretje, denk ik. Even maar niet roken. En het zag je de sport op deze manje. Meer sport, tak om tongetje in uw eigen Bopperslag Café. Waar weet ontan hoe dan nog een hele gezellige jongen. Dag.